Het is bijna zomer. We zijn met z'n allen al aan het inpakken voor de vakantie. Maar voordat we vertrekken staat er nog het een en het ander in de Dullard te doen. Monique, 6 juni, wat vertel je daarover? Ja, 6 juni hebben we weer een buurtafel. Dat doen we iedere maand. Voor mensen die het gezellig vinden om nieuwe mensen te leren kennen. Of omdat ze het leuk vinden om eens samen met iemand anders te eten. Die kunnen dan aanschuiven bij ons in de Dullard. Oké, dus je geeft jezelf van tevoren op? Ja. Ja, dat kan via onze website of gewoon aan de bar natuurlijk. En dan koop je een ticket, dat kost €12,50. En dan krijg je een heerlijk 3-gangen menu voor. En wat staat er op het menu? Dat is altijd een verrassing. Nog steeds? Ja, zeker. Okay. Ja. Maar voor de mensen die nieuwsgierig zijn, die zijn van harte welkom. Die zijn zeker welkom, ja. Dat is mooi, dat gaan we doen. Maar een topper is de dag daarna, 7 juni. Ja, 7 juni dan komt Ambras naar de Dullard terug, waar het ooit zo'n beetje is begonnen. Komen ze weer een show geven en het is eigenlijk iets heel speciaals. Het is in beeld en geluid. Dus het is een film over 44 jaar Ambras. Maar de mannen zijn er natuurlijk zelf ook bij en ze gaan ook hun liedjes spelen die avond. Dat wordt een drukke. Ja, het is al, ik moet zeggen, het is al bijna uitverkocht. Dus mochten mensen nog willen, moeten ze wel echt heel snel zijn. Om de culturele waarderingsprijs 2011 van de gemeente Hulst toe te kennen aan de mannen van Ambras. Was er een polleke. Voor cultuur, die jas aan slag, ja die is voor. Ja, dat weten we allemaal. Ambras heeft veel fans, dus het gaat vol worden, denk ik. Klopt, ja. Mooi, 7 juni, het staat erop. Ook nog een belangrijke datum, 14 juni. Ja, 14 juni dan is er van alles te doen bij de Dullard. Dan is het Iktoon. Iktoon is de dag van de amateurkunstenaars. Dus wij noemen het eigenlijk de dag van de makers, want het is eigenlijk heel breed gepakt dat wij het doen. Dus we hebben mensen die dansen, mensen die zingen, bandjes. We hebben een dame die in een hoepel allerlei kunsten gaat vertonen. Er is een braderie met allerlei kraampjes met mensen die zelf dingen maken. Er zitten hele leuke dingen bij, kan ik je vertellen. We hebben verschillende workshops waar mensen zich voor kunnen opgeven. En het leuke is, het is allemaal gratis die dag. Oké, en vanaf wanneer zijn mensen welkom? Het begint om 12 uur en we stoppen om 6 uur. Dus eigenlijk de hele dag zijn er optredens, workshops, kraampjes. En we hebben een grote expositie met allerlei kunstobjecten en voorwerpen aan de muur. Jeetje, het houdt niet op. Nee. Geweldig. Ja, en misschien ook wel leuk voor de mensen die geen kaartje meer voor Ambras hebben kunnen bemachtigen. Ambras komt op 14 juni ook optreden. Dus dat is helemaal gratis. Dat is wel een belangrijke toevoeging. Ja, klopt. Ja. Eigenlijk een groot podium voor de amateurkunst. Ja. Mooi. Interessant voor iedereen. Zeker. Voor elk wat wils. Zeker. Wat kun je vertellen over 28, 29 juni? Ja, dat weekend hebben we Flamenco Weekend. Dat is van dansschool Flamenco del Campo. Die doen hier jaarlijks een show geven. Dat is heel spectaculair. Dat is met allemaal van die grote jurken natuurlijk. En dat is 2 dagen. En op de zaterdagavond, heel leuk als je kaartjes hebt, is er daarna nog een afterparty met DJ.
Zo, oké. Maar kaartjes, dat is wel de bedoeling? Ja, kaartjes is de bedoeling. Dat is via hun eigen website, dus dat gaat niet via ons. Maar dat, als je dat even googelt, Flamenco del Campo, dan kom je op hun website. Oké, en dat is wel in de grote theaterzaal? Ja, in elkaar. klopt. Ja. Ja. Dus dat is al een beetje opwarmen voor de zomer? Juist, ja. Ja, helemaal goed getimed. Super. En we tellen ook nog net een tipje van de sluier op voor jullie. Ja, dat is ons laatste evenement voor de zomervakantie. Dan hebben we nog een buurtbarbecue. Dus iedereen die zin heeft, die wil komen barbecuen bij ons, die is welkom. En de middagavond wordt eigenlijk door Benny de Vet opgeluisterd. En dat is dus niet alleen voor de buurt, andere mensen mogen ook inschrijven. Ja, en, ja echt iedereen die zin heeft om te komen, die is welkom. Benny de Vet begint om 6 uur met spelen. En de barbecue begint ook om 6 uur. Dus dat is eigenlijk heel gezellig. Maar mensen die zeggen van ja, ik kom liever niet barbecuen, maar ik wil wel komen luisteren, dat mag natuurlijk ook. Oké, dus gewoon voor de gezelligheid Ja. aanschuiven. Ja. En als je wil barbecuen, dan kun je bij jou in de Dullard kaarten bestellen. Ja, in de Dullard of via onze website even een kaartje bestellen voor de barbecue natuurlijk. Oké. Ja. Nou, gaan we allemaal doen. Ja. En dan gaan we lekker op vakantie met z'n Ja, allen. inderdaad. Monique, dankjewel. Fijne vakantie en fijne zomer. En ik hoop tot snel. Ja, dankjewel. Dankjewel.